baby show that. खाले बेबी बेबी खाले खेचे मिंदू बेबी खेचे मिंदू तंदा दाम बेबी शो लदा बेबी शो दाज मला द बेबी शो दाज Emma. Shida. Shego mare la pama. Shego mare la. Shego mare. Baby, ngô mare, amo ngô mare, chita tenda de la baby ngô mare la. Ada. Ande. Lili lili. Lili lili. Enda ada baby ngô mare chama. Mama. Oh, mama. Tenda deh. Ama ngama pap dach. Ama. Lada ama lada. Ama pak wa lada. Ama ngama pap da lada. Ama tada. Tenda ama tada. Ama ngama pap da. Ama lada ama keje shena ama ma pap.
خلي عم خلي بيبي ريتا اوكي تشماسو تندر اما ما تشد 엄마 엄마 된다 아마 된다 맞아 된다 맞아 Het is in orde, Robbie. Gelukkig niet voortaan. Voortaan goed nadenken voor je ergens je neus in steekt. 맞지 베이비 건다치 Zullen we dan maar beginnen met het feest van de dag van de open? Ja, dat klinkt als een heel goed idee. Hartelijk welkom op de dag van de open. Ik hoop dat jullie allemaal van het vuurwerk hebben genoten. 응 같이 해도 포치 In de ijssalon. Stel je toch eens voor dat ik een privédetective was. Lekker weertje, hè, Reggie? Nou zeg, zo lekker weertje vind ik het niet. Het is echt veel te heet voor me. Ik voel me helemaal suf. Het zou een koelsysteem kunnen zijn. Ach nee, dat klinkt niet zo best, zeg. Ga anders naar de garage, dan kan Sam even naar je kijken. Nee joh, ben je gek? 하네 엄마 사 쏙거든 Ik ben toch cool en dus niet bang voor garages. Het is een flauwekul. Ik heb gewoon niet zo goed geslapen. Dat kan, maar ik heb lekker gedroomd. Ik was een echte 잘하더냐 베이비 된다들 마셔 같이 했어 베이비 가르도 마치야 응 마마 Baby shorts.
엄마. 응. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Your mouth, ha, ha, ha. 된다, 하면 되셔다. 되셔, 되셔. Hadin drin karla ore papa papa thima thangpa lada drin nima dila hadin papa papa thima thangpa shede hadin si sa chik shin ra papa papa shin ra drin hadin da lada ma Johnny Johnny lada no papa no papa 된다. 할로윈 가. 된다. 아무튼 할로윈 가. 할로윈 가. 할로윈 가. 할로윈. 할로윈. 된다. 아무튼 할로윈 된다. 할로윈 가. 할로윈. 할로치. 되지. 할로치. 장말라 뜻을래지. 엄마지. 엄마지. 엄마. 엄마지. 된다. 엄마지. 되셔. 비비치. 엄마.